verpieteren achter de geraniums, dat kan iedereen. Maar dan, ja, ik denk, dit zo'n complex zorgt ervoor dat je niet verpietert achter de geraniums. Veel mensen kunnen het zich vast nog wel herinneren. Het oude schoolgebouw van het Dr. Moller College. Er werd een tijd lang gesproken om er een residentie van te maken met meer dan 40 appartementen. Onlangs zijn de eerste bewoners ingetrokken in het complex. Het is zo dat wij hier... de kern van het wonen hier is dat je eigenlijk gewoon zelfstandig blijft wonen. Dus iedereen blijft hier gewoon zijn eigen beslissingen nemen. Je zet eigenlijk het leven voort wat je altijd gewend was te leven. Alleen omdat je hier natuurlijk met elkaar in een bepaalde gemeenschap woont, kunnen we er ook voor zorgen dat er wat dingen georganiseerd gaan worden. Dat doen de mensen vaak ook zelf. Dat hoeven wij niet te doen. Wij ondersteunen het. Oftewel, wij zeggen, wij faciliteren het. Als er straks een aantal mensen zijn die zeggen van, wij willen een lezing van een bepaalde meneer, mevrouw of een klassiek concert, dan kan dat ook. En dan gaan wij mee kijken van, oké, waar gaan we dat dan situeren? Maar de contacten worden dan gewoon gelegd via de bewoners zelf. Dus die gaan zelf heel veel regie pakken op dat organiseren van een workshop. Hier wordt al gesproken over wijnproeverijen, dat soort dingen. Maar wij gaan het niet organiseren wanneer mensen daar geen belangstelling voor hebben. Zij moeten dat zelf aangeven van, dit vinden we belangrijk. Want wat we vooral niet willen doen is gaan betuttelen of wat dan ook. Nee, mensen wonen hier zelfstandig en pakken hun eigen regie. Maar omdat ze met mensen samenwonen, veel dezelfde interesses hebben soms, ja, zie je dat die dingen gewoon gebundeld worden en dat daar gewoon hele leuke initiatieven uit voortkomen. En toen hebben we gezegd, als we dan toch moeten gaan verkassen, dan liever dichter bij onze zoon, want die vond dat ook prettiger, want die heeft een gezin met 3 kindjes. En dan van Welwijk naar Tilburg is toch ruim een half uur. Toen wij de eerste keer hier kwamen, had ik van de buitenkant al een enorm goed gevoel. Ik had er ineens iets mee. Ik weet niet wat, maar ik had er iets mee. Nee, en de mogelijkheid om hier een hapje te gaan eten, als dat eens een keer nodig is, ja, dat is natuurlijk heel prettig. En zeker om er eens regelmatig koffie te gaan drinken en zo. Dan ontmoet je andere mensen. We hebben van tevoren ook op een appartement gewoond. Alleen is dat natuurlijk veel afzonderlijker. Iedereen woont op zichzelf. Wij hier nu ook. Alleen het zijn geen gemeenschappelijke voorzieningen. En die zijn hier wel.